Hoe denk je dat de zeebodem van onze Noordzee eruit ziet? Vol met zand? Correct, maar ook vol met leven, zoals krabben, zeesterren, slakken, wormen enzovoort. Door deze dieren te bestuderen, leren we over de impact van de mens op onze zee. En dankzij mijn onderzoek wordt deze impactstudie net wat gemakkelijker. Zand dat we gebruiken in de bouw of om onze stranden aan te vullen, zuigen we op uit de zee. Om de impact van die zandwinning te bestuderen, nemen we sedimentstalen en zeven deze met een 1 mm zeef, zodat we alle overblijvende diertjes kunnen bekijken. We nemen stalen in zones waar zand werd opgezogen en vergelijken deze met stalen waar dat niet gebeurde. Vinden we hetzelfde aantal en dezelfde soorten in beide zones, dan is de impact van zandwinning beperkt. Zo niet, kunnen we het gebied sluiten, zodat het zich kan herstellen. Nee. Om te weten welke diertjes er in het staal aanwezig zijn, moet een expert op zoek naar bepaalde uiterlijke kenmerken van deze diertjes. En afhankelijk van de soorten in het staal kan dit wel 10 uur tijd vragen. Per staal! Om nog maar te zwijgen over het feit dat zo'n experten niet gemakkelijk te vinden zijn. Daardoor is de huidige methode om de impact van zandwinning op te volgen vrij prijzig en niet zo vlot uit te voeren. In mijn onderzoek ging ik daarom aan de slag met een DNA-barcode. Net zoals ze in de supermarkt een barcode kunnen linken aan een product, ging ik op zoek naar de DNA-barcode die hoort bij specifieke diertjes. Door in het labo het DNA in een bodemstaal te analyseren, weet ik perfect welke soorten erin aanwezig zijn. Op een goedkopere en snellere manier. En ongeacht de laborant, want deze soorten worden steeds opnieuw gevonden, ook wanneer de stalen in een ander labo worden verwerkt. Dat niet. Hoewel DNA de meest voorkomende soorten uit het staal terugvindt, kan deze methode geen biomassa of het aantal beestjes vertellen, wat nodig is voor sommige analyses. Maar met DNA kunnen we ons focussen ook op kleinere beestjes, zelfs bacteriën. Deze methode is bovendien sneller en goedkoper. Zo krijgen we een steeds completer beeld van de impact van de mens op de Noordzee.